In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over parlementariër Rennox Kalmes. Kalmes moet zich verantwoorden. Dat lijkt het geval te zijn sinds hij vanochtend door de politie uit zijn huis is gehaald en gearresteerd. En voor verhoor naar het bureau is meegenomen. Wat zich precies heeft afgespeeld is nog niet officieel bevestigd. Verschillende media maken melding van dat Rennox Kalmes, leider van de fractie van Trabouw Curaçao in het parlement, in zijn huis is opgepakt en voor nader verhoor naar het bureau is gebracht. Als er meer duidelijkheid hierover komt, zullen we het u laten weten. Ondernemers voor de rechter. Gisteren moesten verschillende ondernemers zich voor de rechter op Curaçao melden. En dat ging allemaal over een rol van 14 zaken, waarbij voornamelijk kleine ondernemers, dus eenmanszaken, moesten verschijnen in verband met het indienen van de inkomstenbelasting en ook de winstbelasting. Het moet als een waarschuwing gelden voor alle ondernemers, zowel klein, middelgroot als groot, dat ze daadwerkelijk voldoen aan de belastingplichten. De 14 ondernemers moesten voor de rechter verschijnen, waaronder enkele bekende namen. De zaken zelf die waren heel divers en ook voor een groot deel zijn ze voor langere tijd aangehouden. Maar het gaat er vooral om dat het Openbaar Ministerie zaak maakt van het feit dat iedereen aan de belastingvoorwaarden moet voldoen. En wie dat niet doet, kan voor de rechter worden gebracht. Werknemers Tele Curaçao in actie. Dat werd gisteravond duidelijk nadat er na het programma Wega die Noemer op het scherm een tekst verscheen. Daarin werd gesteld dat vanwege interne arbeidskwesties de programmering van Tele Curaçao wordt aangepast. En Marlin Manuela van vakbond APVO heeft dan extra uitgelegd dat werknemers van Tele Curaçao actie hebben ondernomen omdat het management hen geld verschuldigd is. Het zou onder meer gaan om vakantiegeld, een deel van de indexering en gratificaties. Er werd vorig jaar een protocol ondertekend om de situatie in de eerste 6 maanden van dit jaar aan te pakken. Maar dat is volgens de werknemers niet gebeurd en daarom deze actie. Jacht loopt vast op Klein Curaçao. Gisterochtend ontving de kustwacht een melding over een zeilboot die vast was gelopen op de rotsen bij Klein Curaçao. Hierdoor was verder zeilen niet meer mogelijk. De persoon aan boord, een Fransman, moest opgehaald worden. Een kustwachteenheid is met een Metal Shark naar het eiland gegaan om de man te assisteren en naar Curaçao te vervoeren. Na aankomst werd hij overgedragen aan de immigratiedienst. En dan het bericht dat er veel ministers op reis zijn. Als je het op een rijtje zet, is het inderdaad een indrukwekkend reisgedrag van de ministers van Curaçao. Momenteel is minister Javier Silvania op Sint Maarten en zijn de ministers Charlton Hato en Ornelio Kid Martina in Nederland. Maar onlangs was minister Van Heijdorren in Limburg, was minister Silvania in de Filipijnen en Malta, was minister Hato in Miami, was minister Seintje in Paramaribo en New York, was mevrouw Lamonie Cecilia enkele dagen in het buitenland voor privéredenen en was Charles Cooper afgelopen maand in de Cayman-eilanden en een maand daarvoor in Barbados. Veel van deze ministers zijn dus aan het reizen. En Extra maakt er melding van dat soms er een groot deel van de ministers in het buitenland verkeert en de rest gewoon op Curaçao aan het werk is. Huizen in Wechi dicht op elkaar gebouwd. Er komt vooral negatief nieuws over het bouwproject Wechi. We hebben van de Extra al eerder melding gemaakt over afspraken die niet na zouden worden gekomen. Namelijk controle op de huizen die gebouwd zijn. Huizen die lager zijn gebouwd dan was afgesproken. En nu meldt de Extra dat sommige huizen veel dichter op elkaar zijn gebouwd dan afgesproken. Er zou 2 meter tussen de huizen moeten zitten. Maar u ziet op het beeld dat het soms maar 40 of 50 centimeter is. En dat is erg dicht op elkaar. De bewoners hebben een advocaat ingeschakeld omdat ze hun meerdere klachten hebben waar ze antwoord op willen hebben. Dan waren er gisteren veel auto's betrokken bij aanrijdingen. Het was druk op de weg. Ik weet niet waar het aan lag, maar als je het hele rijtje achter elkaar zet, waren er heel veel aanrijdingen. Zo was er bij Biesheuvel, waar knalden verschillende auto's tegen op elkaar. Op het moment dat de stoplichten niet meer functioneerden en er was ook nog regen. Dat leidde tot veel schade, maar geen gewonden.
Op de kaya Edwin Thomasia werd er veel te hard gereden en raakte een persoon gewond bij een aanrijding. Op de Winston Churchillweg was er een aanrijding waardoor het verkeer lange tijd kwam stil te staan. En op de kaya Mensing werd er gebruik gemaakt van een U-turn waar het niet mag. En dat leidde ook weer tot ongelukken. Mensen, alstublieft, rijd voorzichtig. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen in Nederland, want bekend is geworden dat de voorzitter van de Tweede Kamer, Martin Bosma, niet aanwezig zal zijn bij de nationale slavernijherdenking op 1 juli. In overleg met het Slavernijinstituut NINSEE is hij akkoord gegaan met het intrekken van de uitnodiging en dat vanwege zijn eerdere uitspraken over het slavernijverleden. Ze noemde Bosma slavenleider Tula een crimineel en zei hij knettergek te worden van de aandacht voor het Nederlandse slavernijverleden. Ook wilde hij dat de excuses die de regering en daarna ook koning Willem-Alexander hebben aangeboden, zouden moeten worden teruggedraaid. Al die zaken bij elkaar heeft ertoe geleid dat NINSEE dus de uitnodiging heeft ingetrokken, omdat de geplande aanwezigheid van Bosma tot veel kritiek van mensen leidde. En volgens de NINSEE was het ook belangrijk dat ze geen manifestaties bij de nationale slavernijherdenking willen hebben. Glenn Helberg zegt namens een coalitie van zo'n 150 personen en organisaties die eerder protest hadden aangetekend tegen de aanwezigheid van Bosma, dat ze het geweldig nieuws vinden dat hij niet bij de herdenking aanwezig zal zijn. Hij is ook blij dat NINSEE heeft geluisterd naar de gemeenschap. Bosma zelf zegt te hopen dat hij volgende keer weer wel bij de herdenking kan zijn. We hadden het net al even over het reisgedrag van de ministers, maar het is ook mooi om te zien dat het bezoek van minister Javier Silvania aan Sint Maarten ertoe heeft geleid dat de Sint Maartense minister van Financiën daadwerkelijk hem op de luchthaven, dus echt op het terrein van de luchthaven, is komen ophalen. Marinka Gums was blij met het bezoek van Javier Silvania. En hij is daar op Sint Maarten van 23 juni tot 28 juni. En daarin zal hij een aantal belangrijke onderwerpen bespreken met Marinka Gums, de minister van Financiën van Sint Maarten, ter voorbereiding van de vergadering van vermogensgerechtigden die de week erop zal plaatsvinden. Tevens zullen ideeën met elkaar worden uitgewisseld met betrekking tot tax compliance. En dan gaan we naar Haiti toe, want de Keniaanse veiligheidsmacht, in ieder geval het eerste gedeelte daarvan, is op Haiti aangekomen. Zoals bekend heeft Haiti al lange tijd te maken met extreem geweld. En een van de middelen om dat tegen te gaan is dat er een politietroepenmacht uit Kenia komt. Die is gisteren, is het eerste gedeelte, gearriveerd. Het ging om 400 agenten, die kwamen op Haiti aan. En in de komende tijd zullen er honderden agenten meer uit Kenia komen. Wat opmerkelijk is dat Kenia zelf momenteel wordt geteisterd door geweld.
Zo zijn er demonstranten die het parlement zijn binnengedrongen en is er brand uitgebroken in het kantoor van de gouverneur. Dus Kenia zelf heeft te maken met veel geweld, waar politieagenten moeten worden ingezet. En nu is dus een troepenmacht naar Haiti toegegaan. In ieder geval, de Keniaanse president William Ruto noemt het een belangrijke stap dat Kenia fysiek, materieel bijdraagt aan het oplossen van de extreem gewelddadige situatie in Haiti. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.